Goedemiddag allemaal en welkom in het Habberiek. Het is Vastelovensmaandag en we gaan zo meteen beginnen aan de 55ste optocht van de jubilerende Vastelovensvereniging CV Den Hap uit Bree. Voordat we met de optocht gaan beginnen, gaan we natuurlijk heel even praten met een van de optochtcommissieleden van Den Hap. En laat dat nu toevallig ook nog eens een keer onze prins van dit jaar zien, prins Arno de Eerste. Arno, wie is het vandaag, jong? Ja, super, het weer is goed, dus ik zou zeggen, laat gewoon in het brein. Onze lieve hier, die moet er de zegen nu vergeven voor de optocht, hè? Maar laten we hopen dat het water wat er normaal bij de buurt blijft, of niet? Ja, ik denk het wel. Als ik dat nu zie in de berichten hebben we gekeken en als het een beetje met zit, gaat alle regen een beetje neven. Dus ik denk wel dat het helemaal goed komt. Dus rekening gooien met Bree dit keer. Laten we hopen dat het inderdaad goed komt, want het zou wel echt helemaal killing zien voor de optochtdeelnemers als ze nog een het pak krijgen heb je vorig jaar. Arno, wat kun je ons vertellen? Wat gaan we zien? Hoeveel optochtdeelnemers hebben we ongeveer dit jaar? Ja, we hadden gehoopt op 55, daar hebben we op ingezet. Dus de Prinsenwagen zal wel nummer 55 hebben. Maar ik denk dat het er ongeveer een gooi 40 zien, een 43 deelnemers of zoiets. Ik heb het dit jaar hebben ze me niet alles verteld, dus ik weet het niet allemaal. Ik huur dat ze inderdaad niet alles weten en dat moeten we ook maar even horen zo waarschijnlijk. Kun je al gaat vertellen welke onderdelen dat er allemaal voorbij gaan komen, welke onderwerpen dat dit jaar populair zijn in de optocht van Bree? Ja, wat komt er allemaal bij? Mijn vriendengroep natuurlijk. Ons buurt die zit erbij. En dan wat over de horeca van Bree en het milieu gebeuren. Dat valt tamelijk hoog in de lijst vandaag. Ja. Het gaat een schoenen optocht weer. Heel zeker. Dat is elk jaar een hele schoenen optocht en dit jaar heel zeker. Onze lieve nieren hebben volgens mij toch heel goed voor gehad met de optocht in Bree. In plaats van de verwachte regenbuien breekt er een heel voorzichtig zonnetje door. De kop van de optocht komt eraan. Mieke en Myrte. Ze huren bij de inventaris van de optocht. Doen al jaren mee. En ze gaan samen wonen. Wat ze daarmee bedoelen is dat een adeleer, dat je zo mooi zal lopen. Een adeleer, dat is het tref in Bree. Het oude gemeenschapshuis. En die gaat samen met de doktoren, met het medisch centrum. En die zullen samen moeten gaan straks. De dokter gaat zich vestigen bij de adeleer. Ben benieuwd of het goed komt. Het volgende oud manneke wat hier zit, dat is niet een echt oud manneke duur. Dat is Jimmy Lenders. Jimmy van Toorn van Balt, wie ze in Bree zeggen. Zoon van oud prins Toorn. Normaal is Jimmy heel actief bij een zatenharmonie in Bree altijd. Maar nu luurt hij zich van zijn goede kong een optocht zien. En hij holt later de crew zitten. Komen de wagen aan. En niet zomaar rijden. Dit is de wagen van de fanfare. Fanfare van Bree die normaal altijd meelopen in een optocht. Maar er dit jaar voor gekozen hebben om op de wagen te gaan zitten. Fanfare die dit jaar een geweldig schoon Vastelovensconcert georganiseerd heeft. Wat bijzonder goed gezorgd is. En wat heel zeker voor herhaling vatbaar is. En in 2018 een vervolg moet krijgen. Die dansen met Marieke. Het boerenbroedersgezelschap van 5x11 Den Hap. En het boerenbroedersgezelschap dat wordt neergezet door de Ooigarde. En de Ooigarde, dat zijn allemaal mensen van Den Hap. Die vroeger in de rood, bestuur, bij de dansmarietjes of in wat voor vorm ook
bij de hap gezeten hebben. En zij vormen samen het Boerenbroedersgezelschap. En die gaan er morgen ongetwijfeld een mega groot feest van maken. Want Vesteloven is deze de Boerenbroedersdag in Bree. Een gigantisch succes in Bree, kunnen we wel zeggen. Ze hebben al nog een later nodig en toch nog klein blagen bezig. Ze hebben ook de volgende generatie al klaarstaan. Dus ik denk de Boerenbroeders 2022 of zo, of 32. Dan is de volgende generatie Ooigarde aan de beurt. Om de Boerenbroeders Bree te organiseren. De volgende groep dat we gaan zien is een groep die in 2013 ook de Boerenbroeders neergezet heeft in Bree. Ze noemen zich VZN en VZN dat staat voor Vrienden zonder naam. Die hebben ook graag een naam nodig om goede vrienden te zien. Met de Ooigarde, Lisette en Moep loopt deze Boerenbroeders niet in de soep, zeggen zij. Volgens mij hebben ze de kok van de Muppets ingeschakeld om de soep te koken. Oud-prins Basje Wienans, de sloeterij van VZN. En bij jou wordt volgens mij de soep niet zo heet gegeten als ze opgediend wordt. Vuur is er een beetje goed bij Basje. Hartse flaf komt eraan. Ze blijven niet plekken, zeggen ze. Zijn er wel een gastjongen van Pieters B. Of zoals we in Bree zeggen, van Saxkes. Ze hebben het uiteraard over een actie die de Coop in Bree gestart heeft in samenwerking met MVC. Hebben ze voetbalpleetjes uitgegeven. En zij blijven maar niet plekken. Hoewel dat ze er ook een hele hoop bij hebben die duidelijk wel ze blijven plekken. En nu goed, maar vooral goed op te letten op deze. Ze hebben er wel geen kater. Het zien volgens mij toch wel echt meetjes die niet voor de poes zien hoor. Iemand in een kater. Cameraman misschien in een kater. Wie wilt er in een kater? Ik ben in een kater, please.
Als er iemand is waar echt startnummer 11 bij past, dan is het wel bij Fien van der Horst. Het is volgens mij de 55e optocht hebben we doen. Maar voor mijn gevoel dat Fien al met z'n 60 keer mee. Dat zegt Jan Doormans, hè? Dat zijn niet mijn woorden. Deze twee jongen zorgen ieder jaar op hun eigen manier voor een fantastische muzikale noot. Ze swingen altijd de pan uit, dat kan ik ook wel zien. Ze zien verkleed als koks. En met de instrumenten zorgen ze ervoor dat het de pan uit swingt. Mark en Jos hoeven zich maar aan te kijken en ze weten welk volgend swingend nummer om het gewoon leren. De mannen van Guut, als het omdraait zit er tuig, dat zien ze dus echt niet. De mannen van Guut doen ook ieder jaar mee met een optocht en ze hebben dit jaar als onderwerp de doelgroep. Een doelgroep is duidelijk, weet niet. Ze hebben echt een doelgroep gevonden. Ik hoop dat ze ermee scoren met het onderwerp. De mug is los. Zet nummer 14 in de optocht van Bree. De jongen en vrouwlie van een tunnel. En de gast oud prinsen zien daarbij altijd. Ger, oud-prins Ger, oud-prins Gerhard. En een hoop van die mannen hebben sporen verdiend in de Britse Vestloven bij de hap. Maar zeker ook in de optocht door hun jaarlijkse deelname. Bij Joris de mug los en krijgt hij nu nog maar eens te pakken. De mug uiteraard doelend op voormalig café De Mug, wat tegenwoordig Jans Eetcafé heet. De laatste tunneljong vroeg zich af of de mug al het slaghoes toe is. Ik weet niet of de van vader al mee geregeld heeft dat die al gereserveerd hebben voor het Ossenviers van dit jaar. Onze volgende groep in de optocht zien de dames van NVC. En de dames van NVC zien het ieder jaar goed voor een fantastische optochtdeelname. Maar die zien ook altijd ontzettend goed voor de kantineomzet van NVC. En ze hebben het ook over de voetbalpleetjes. Nou moet ik zeggen, ik weet niet wat jij ervan vindt. Maar ik vind het wel een pleetje hoor. Ze schieten zelf ook nog pleetjes. Kijk eens hoeveel pleetjes heb ik geschoten. Fantastische mooie pleetjes heb je geschoten. Echt hoor. Je ziet echt pleetjes. Morgen niet. Ik is weer limited editions in aanbieding. Ik denk dat in mei zo ongeveer ook wel ergens een oernudiging bij deze of gene naar binnen zal vallen. Omdat de meisjes kampioenschap kon vieren of zo. Onze gevolgende deelnemer met startnummer 16, Jo Hunnekes. Ik kan me nauwelijks heugen dat Jo een jaar niet meedoet aan de optocht. Jo Hunnekes is als wethooier Arno.
Onze volgende groep is er een die ook al zijn jaar en dag meedoet in een optocht. Vroeger bij de wagens bouwden ze fantastische wagens. Tegenwoordig doen ze mee bij de grote groepen. Viaduct. Ze hebben het over het plascontract. Ze doen ook een beetje aan ontwikkelingswerk volgens mij. Want ik zie dat Jo van de Kerkhof zo'n jaar en dagen hoe het in Bal ook nog mee uit. Alleen met plascontract. Ik ben 6 jaar geweest. Ja, het is heel ernstig gesteld in de zorg. Er mochten maar één plassen, oh 2 mogen plassen, zie ik. En wat een beetje tempo maar. Ready joh, op dat tempo. We beginnen al 10, 6, 2, Zuster Wilhelmina en zuster Wiminia zien wel heel erg streng voor deze ooie mensen. Hoe genoeg in de zorg, zeggen ze. De volgende 2 jongens zijn volgens mij een verstandshuwelijk aangegaan. Het zijn er van de familie Tompertoen van Wienen. Bij u wordt er niet gestokt in een goed huwelijk. En dat beelden ze op een heel schoon manier uit. Een vuurkorf, gevuld met houtblokken, maar gestokt wordt er nog niet. Maar volgens mij doen ze bij Tompertoen totaal niet, is dat geen issue. Nummer 19, dat zijn de Coole Boys. En niet met een K, maar met een C. Ze hebben het erover. Dat meest is uit sterren. Meest van de sterren, de jeugdprins. En ze hebben allerlei woordspelingen gemaakt op het woord mees. We hebben een pimpelmees. We hebben een koolmees met lekker boerenmoos. We hebben echt een meester. En ook nog een Vietnamees. Nou, hoeveel meesten kunt ze nog verzinnen? Jeugdprins Mees van der Sterren. Zoon van Geert en Germie. De kind bijna stellen uit een prinselijk geslacht. Opa Wiel werd in 1972 prins van den Haap. Ome Ed in 2010 prins van den Haap. Ed die helaas gezondheidsproblemen heeft. En natuurlijk wensen we je moed van deze plaats heel veel sterkte en heel veel beterschap. Ik denk dat Ed ook wel mee kan genieten van dat Zineefke jeugdprins is in Bree. En jeugdprins Mees duikt het samen met adjudanten Stan en Koen. En die bouwen een duchtig feestje op de wagen. Meeste regeert overigens onder zijn prinselijk motto. De laselektrode die lucht aan de kank. Met deze dag heeft hij het anders in de hand. Met nummer 21 in de optocht. De Bessemers van KVW, kindervakantiewerk. Een ontzettende enthousiaste groep. In 2015 mochten ze de Boerenbroelhof organiseren. En toen kregen ze de smaak pas echt goed te pakken, want toen deden ze ook mee aan een optocht. En in de optocht lieten ze zien wat KVW Maasbree is. Hoogstelijk ga ik niet meer laten zien, want iedereen weet wat KVW Maasbree is. Maar die deelname
Die heeft het voor zijn levensvirus in een losgemaakt. En zoekt de tijd doen ze ieder jaar mee. Dit jaar hebben ze de veraaardvolscheiding. Ze hebben het over de vorst van Den Hap, Tim Grubbe, die bij de gemeente Pielenmaas belast is met de afvalscheiding. En zij vragen zich af of hij ook zo gek werd van dat scheiden van drek. Textiel mensen, textiel. Waar staat dat herworten? Ja, textiel. En volgens mij moet ook nog een nietje hoe de tiersekske, dat moet ook nog ergens anders heer. Zij werden er helemaal gek van. René Lemme, dit zit in de GFT-bak. En voor René Lemme is misschien wel schoon om te vertellen dat hij dit jaar door Den Hap zeer terecht onderscheiden is met de medaille Verdiensten hebben. Voor allemaal de verdiensten die René in die zoveel jaar dat hij als raadslid, bestuurslid, voorzitter van Den Hap en optochtdeelnemer voor Den Hap en voor de Vesterlovende Brie heeft betekend. Met chef Drek aan de top zit Gans Pielenmaas op de kop. Startnummer 22. De jeugd is een Brie prominent vertegenwoordigd in de optocht. En dat is iets wat ze heel gruus op moest zien. Want bij de jeugd die heet de toekomst. Vera Pieters heeft nummer 22 gekregen. En het meisje heeft een hele nette cent. En dat zie je wel aan hem. Het is echt een poepchic meisje. En volgens mij gluurt de nette cent hier en door ook zien. Want meisjes met een nette cent, ja, wie wilt die niet? De volgende die we hebben, die noemen zich Guwap. Je zal ik vragen, Guwap, waar komt dat vanaf? Dat komt van Guus en Jaap. Guus Niens. Ze hebben het over Kier. Voor u is het niet de allereerste Kier. Of Kier. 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 Dat is de eerste keer. Prima dat. 2006, dat was de eerste keer. Ze schudden zich niet van Kier, dat ziet je wel. Zien de blagen van Jaap Hermans, Herre Willems, Guus van Gassel. Ze hebben het over de moord van Trump. Ja, het moet wel iedereen wel bekend zien waar dat over gaat. Trump, die zoals je weet, geen Mexicanen het land meer in wil. In al zijn wijsheid, tussen heusjes, bedacht heeft dat hij dan maar een moor gaat bouwen. Zie je gewoon van het kastje naar de moor. Ze laten Trump het gaat in de moor vullen. En Trump zelf, ja, wat doet Trump? Denk vooral twitteren. De volgende jongen, dat is wel een hele gevaarlijke groep. Ik weet niet of onze burgemeester Wilma Delissen even op de huurten is.
Maar Zoetermeer wil zich een nieuwe motorclub gaan vestigen in Bree. Het is een chapter van Ken volgens mij. Dat is wel een hele gevierlijke groep. Een nieuwe chapter in Bree. Motorclub Het Hofje. Vriendengroep Ken. Die doen volgens mij al zeker 4 keer 11 jaar mee aan een optocht. Ze zien verdienste hapbedrager voor al uw verdiensten aan de vastelovend. Er gingen vroeger de concurrentie aan met viaduct bij de wagens en doen het nu volgens mij bij de groepen. Ze zien vorig jaar overigens de winnaar van de eerste prijs bij de kleine groepen. We hebben te maken met een stel ontzettend smerige afzetters. Hoi. En weer lintjes. Een van de organisatoren van de buitengewoon succesvolle Britse boetezitting die we les aan gehad hebben. Maar zie je ook een vastkoppel wat aan een optocht meedoet en ieder jaar met een nieuw verrassend schoon onderwerp. En nu zien ze smerige afzetters. Hij is niet te herkennen. Lekt Jos Wilma, lekt dat maar eens goed zitten. Lekt dat maar eens goed. Oeh jee. Jos Willems lekt Wilma. De regionale bleetjes hebben we van voorgestaan. Het heeft heel wat teweeg gebracht. Jeer Nies is degene die het uitvoert en uitbeeldt. De drumband. 5 keer 11. 11. En dat is te zien. Prachtig mooie 11 zien het. En ze doen gezellig mee. Nou, door zo'n 11 zou ze toch wel wakker gekust willen weren, lijkt me. Misschien wel nog 11 van die mooie 11'jes. Ik weet niet of je het deuntje herkent. Maar dit is zelfs een dance deuntje wat deze mannen weten te produceren. Het wordt nu een beetje gevielig op de weg. Want de Trammeland Boys komen eraan. En dat heeft er niks mee te maken dat die de Trammeland Boys heten. Want zij hebben nu voor Trammeland gezorgd. Maar een onderwerp is, zoals je kunt zien, een uitvoering van de elektrische fiets. En met de elektrische fiets hebben ze de wing in de rug. Het is weer Viers in de buurt. En dit is een hele trotse buurt. Buurt het Heeske. Ja, wat dat met deze buurt is, dat kan volgens mij gewoon niet meer uitleggen. Maar deze buurt heeft de prinselijke status. Volgens mij hebben ze een stuk of 5, 6 prinsen voortgebracht. Leilinse, Rallefaarse, No Arne Hermans, Frits Timmermans, Dree Timmermans, Jan Wiene, Jan van Toppertoen, Wiet Hermans en Wim Hermans. Allemaal mensen van het buurtschap het Heeske. Wat er in de grond zit, ik weet het niet.
Het is prinselijke gronk. En uiteraard hebben die viers in de buurt weer. Maar dat is een gastje truc. De Boerenboelef hebben georganiseerd. En nog een fantastisch viers hebben gebouwd. Als Boerenvrij stoot het heerske. Spelen ze nu met het thema van Prins Arno. Het wordt niet later, maar vroeger. Maar vooral duchtig gaas op de zuiger. En gaas op een zuiger doen ze, al staan ze nu even stil. Van de Boerenvrijstroot, het heerske, hebben ze omgeturnd in Prinsenvrijstroot, het heerske. En hier in de ziekank, daar zit je een aantal van die oud-prinsen staan. 3 Timmermans, 3 van der Holse, Frits van der Holse, Wiet Vergies, Ben van Saxes, waar ik nog vergeten, Lei Linsen, Jan van Tompertoen, Wim Vergies, Ralf Vaassen, Ralf van der Sik en Guus Vergies. Allemaal jongens van het heerske. En je kunt zien wat de kweekviever is. Ik denk dat het de Vlasroerd is, eigenlijk eerlijk gezegd. Dat de Vlasroerd de kweekviever is van het heerske. Oud-prins Ralf, ook een kink van het heerske. Voorzitter van de Oud-Prins-compagnie, dus geeft hij in de microfoon en dan schijnt niet meer goed. Beer en Jino. Bergen. Bergen, zoon van onze Oud-Prins Knip. Was helaas veel te vroeg overleden. Prins Knip, Hans Knippenberg. Ik denk dat er van bovenaf mij kijk en ontzettend gruwelijk is om te zien wat hier gebeurt. Ze spelen ook met het thema van Prins Arno, gaas op de zuiger. En kijk maar eens of ze gaas op de zuiger hebben. Daar hebben we allerlei vormen voor gekozen. Een echte stofzuiger met gaas erop. En een megazuiger met gaas erop. Als ik me goed herinner, lieten zich vorig jaar in de watten leggen. Maar dit jaar groeide er van andere boeg en lieten ze allemaal naar de pomp lopen. De bekende pomp die altijd in Brie voor het gemeentehuis gestaan heeft. Wie het nog een gemeentehuis waar. Tegenwoordig heet het Bruis. Zo'n oorzaken bijzonder schoon zien. Hij kunt blijkbaar toch nemens vinden die met hem naar de pomp wil lopen. Ja, hij heeft er toch eindelijk voor een paar die met hem naar de pomp willen lopen. Ja, wat we hier zien is wel redelijk duidelijk. De muk is op een zak. Voormalig café de Muk gaat het uiteraard over. En ze hebben zich hartstikke schoon uitgedost. Als mukken. En ze lopen op zak. En dan hebben ze ook nog een muk bezig. En daar zit ook nog eens een keer op een zak. Wie slecht kan ze treffen? De kornuitjes.
Suus en Gieten. En volgens u kinderen onder de 18 niks meer door de beugel. Er mogen ook echt helemaal niks meer, daar zien ze totaal niet mee eens. Ze mogen niet roken, ze mogen niet stummen, dan mogen ze ook geen alcohol meer hebben. Maar wat ze wel nog mogen, en wat ze heel goed doen, en hopelijk ook nog heel lang blijven doen, is meedoen aan een optocht. Ze hebben het begrepen wat vroeger Weile, Frits, Kevine, Frans, grote optochtman en Bree altijd al greep. Meedoen is veel schonder als ze even de kant staan. Onze volgende deelnemer, die heeft vorig jaar als adjudant van prins Bart Zele de vasteloven mee op de kop gezet. Nu heeft het startnummer op de kop gezet. Bij Jan Brune is de bus uit te komen. Jan zit al een eeuwigheid op de bus te wachten. Maar ze is helaas inderdaad uit de kom. Ze komt nu maar in de kom. Als ze in Bree de bus wil pakken, dan zal ze een fiets moeten hebben van de Tramelan Boys. En de wing in de rug, want dan moest ze een gaskilometer fietsen om nog bij een bushalte terecht te komen. Nummer 37. Milou en Job. Ja, dit zien wel echt scheetjes van meetjes. Volgens mij zitten ze ook een beetje in een scheetzak. En laten ze ook nog scheetjes huren ook nog. Naar de mensen even de kank. Ja, deze scheetjes zien echt wel om op te vreten. Nummer 39 komt eraan. Oh, we hebben er nog een overgeslagen, zie ik. De eerste heel sneaky voorbij proberen te wurmen, maar dat kan hem echt niet lukken. Nummer 38. Lek me de zuk zitten. Piet Hermans, Piet van Olle Piet. Ik heb begrepen dat de last minute nog een idee hij en dacht van ik doe mij in een optocht. Lek me de zuk. Ik weet niet of een van de mensen die stond te kijken ook bereid vindt om zijn zuk te lekken. Ik zou het eens van niet doen. Bree kreeg een zetje. De kamerui van de Nate Jers. En Jers met een zet nu, omdat ze een zetje kreeg. Dit jaar stond ze prominent in het festivalsboek van de Hap. De Nate Jers. Hoe de Nate Jers vanaf komt, weet nemers, weten ze zelf nog niet. In 2010 vormden ze de jeugdraad. Onder aanvuring van prins Daan de Eerste. En in 2013 begonnen ze met bouwen. Om een optocht mee te doen. En in 2016 wonnen ze al de eerste prijs bij de wagens. En nu zeggen ze, Bree heeft een zetje nodig. Heel goed. Dan even werken. Wij van Bruis, Rammer het tegenwoordig zit. Even kijken, daar wordt met een zet inderdaad achteraan. Want hij zet zich weer op de kaart. Hij moet op voelen. Even kijken, dan even Jan van een Bruis met een zet. Roets met een zet. En de machineursspelling is Jans Eetcafé en Niens Annegwand met een zet. Onze volgende groep, dat zijn de bufjes. En de bufjes, die hebben een glaasje met ons boerenbroed van het boerengezelschap. Wat zij doen, zij slaan dit jaar de optocht over.
De Buufjes zit echt wel toptalent zoals je kunt zien. Shortsfase. Ja, je kunt het zien. Het is een echte drag queen. En dan niet zo'n verkeerde, moet ik zeggen. Drag zat in de scheursker. Een fantastische mooie drag queen. We hadden een trekker in de rok nog. Kijk maar wat voor trek. We zien al aanbeland bij nummer 42 in de optocht. Van en Win Grutters. Jong en oud. Van loopt samen met een opa, met nog een opa in de optocht. Geweldig schoen. Win Grutters die al een verleden jarenlang die spoor verdiend heeft bij de Kluts. Jammer dat die groep nimmer bestaat. Ze zorgen altijd weer ontzettende leuke humor op de zittingen in Den Haag. En het is met recht, zoals ze hier op een ruk kunt zien, jong en oudgrut. Tors. '43. De vriendengroep van onze prins Arno. Vriendengroep Black Power. En die zien ook aan de slag gewoon. Want uiteraard, als en de kamerad van de Prinsbuurt en Bree, dan Duitse als vriendengroep met aan een optocht. En dat heet ook Black Power. Zich geen 2 keer laten zeggen. Ze zien aan de slag gewoon. Ook met de motto van prins Arno. Dit later maar vroeger. Gaas op de zuiger. Ze hebben er een enorm motorblok staan. En dan komen de zuigers onder de motorblok. Oi, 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 oi. We zijn in Black Power 2017. De leverancier van de Prins. Prins Wilke Arno de Eerste. Samen met zijn adjudanten, de wetten van Saxe Zeren. En Christen van Leenders. Black Power 2017. Noteer dat als een agenda. De eerste prijs dit jaar. Kom op mensen, en meneer. Wat moet ik graag schreeuwen? Gaas op deze uur. Even zakken, even zakken, even zakken, even zakken. Bijna. Hier maar! Hey, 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 op en neer! Goed zo! Wat kijk jij goed! Heel goed, op en neer! En lekker op en neer, goed zo met velken! Leer vooraan! Wat kijk heel erg goed, hier! Als Black Power spreekstalmeester Erik Jan van Hoorn aan woord is, dan hoeft ze echt niks te zeggen. Dit zorgt voor voldoende commentaar. Zoals de mensen misschien weten, is onze prins Arno ook een vervent motorier. Ik weet niet of Arno heel blij wordt van dit motorblokje wat de ene optocht meegeeft. En ze hebben niet alleen Black Power jongen, maar ook een heel stel ontzettende Black Power vrouwen.
Zien er ook super toch al een gast bij wat die al iets te oud zien om nog echt gas te geven. Het is ook een beetje lastig om nog later een gas te geven. De groep van de violier. Ze zien er prinses kwijt. Maar die dochter zoe. De hapte bestaat 5 keer 11 jaar. Het is toch te gek verweerd. Dat ze geen 55 startnummers bij elkaar kunnen krijgen voor de optocht. Weet je wat we doen? De ontbrekende nummers, die nemen wij gewoon mee. En dan heeft Prins Arno toch zijn geleefde 55 optochtnummers in de optocht. Prins Arno de eerste, dit sloot een optocht. Het wordt niet later, maar vroeger. 5 keer 11, toen maar gaas op de zuiger. Dat is het motto van Prins Arno. En dat heette vanaf zien hoe het komen op de Prinsenbal voor de hap. Toen er met vandaag laten zien. En geloof maar dat de rest van de dag en morgen tijdens de bovenboelef van de Ooigarde van de hap ook nog geen laten zien. Uiteraard het Arno nummer 55 gekregen. Het moet hem gewoon doen als optochtcommissielid en zeker als prins, dat hij prins is, 55 nummers meedoen aan de optocht. En dat 5 keer 11, dat is Arno zelf. Een bijzonder schoenen optocht. En een optocht wordt verschillende leuke actuele thema's voorbij zien gekomen. En een optocht die hoop je voor de toekomst. Want ik heb heel veel jeugd. Deze doen een optocht. En ook bij Prins Arno staat jeugd op de wagen.
Wat vond je van de optocht toen ook toe? Kei leuk, echt. Veel Einzelgangers, ik vond het geweldig. Ja. Onze Martin Pubbe. Martin, wat vond je ervan, jong? Een geweldig schoon optocht. Het is jammer dat er geen grote wagens voor zijn. Ja, er zijn een paar wagens maar. Maar de veel Einzelgangers of met 2 man. En erg leuke ideeën moet ik zeggen. Wat sprook er aan in deze optocht? Vooral veel jeugdmeiden uit. Dus jongeren ook goed mee bezig zijn. Wat vind je ervan dat zoveel klein blagen in Breda een optocht meedoen? Dat vind ik echt leuk. Die hebben de toekomst, hè. Dat moesten we gewoon. Ik vind het heel belangrijk, ja. Dat is wel genoten? Ja, heb ik zeker gedaan. En heb je ook de groep Verlin gezien, de vorige geleerd voor ons bewagen? Heb ik gezien, ja. Zit wel humor bij die mannen of niet? Opleef? Er zit wel humor bij die mannen, geloof ik. Ja, zeker. Pimpelmees, koolmees, Vietnamees. Ja. Nou, Vietnamees zal ik wel best aanspreken, of niet? Nee. Tenminste een echte eterdig. Ja, maar niet van het Aziatisch krijgen, dat hoef ik niet. Ik hoop dat je ervan genoten hebt. Wie in ieder geval. We gaan deze uitzending afsluiten. We zwaaien nog einde keer naar ons prinselijk trio. Naar prins Arno, naar adjudant Gies rechts, naar adjudant Erik links. We wensen u nog een fantastische vastelovensmaandag. Een weergeloze vastelovens deze. En we wensen u nog een fantastisch feest.